De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: laat uw hart niet verontrust worden. Gij gelooft in God, gelooft ook in mij. In het huis van mijn Vader is ruimte voor velen. Ware dit niet zo, dan zou ik het u hebben gezegd, want ik ga heen om een plaats voor u te bereiden. En als ik ben heen gegaan en een plaats voor u heb bereid, kom ik terug om u op te nemen bij mij, opdat ook gij zult zijn waar ik ben. Gij weet waar ik heen ga en ook de weg daarheen is u bekend. Thomas zei tot hem: Heer, wij weten niet waar gij heen gaat. Hoe moeten wij dan de weg kennen? Jezus antwoordde hem: ik ben de weg, de waarheid en het leven. Niemand komt tot de Vader, tenzij door mij. Woord van de Heer. Wij danken God. Gisteren hebben we het hoogfeest mogen vieren van alle heiligen. We hebben stilgestaan bij al degenen van wie wij geloven dat ze al ten volle in de glorie van God mogen delen. Daarbij mogen we natuurlijk denken aan de bekende heiligen, maar het gaat ook om de niet bekende heiligen. Maar we mogen dus ook denken aan degenen die we misschien zelf gekend hebben en van wie wij voelden dat ze hun christen zijn op een bijzondere wijze hebben vormgegeven, dat we ze toch wel een beetje apart, bovengemiddeld vonden. Vandaag is het alle zielen. In het geloof dat de heiligen reeds bij God zijn en daar voor ons ten beste spreken, willen wij vandaag bijzonder bidden voor onze dierbare overledenen, dat ook zij deel mogen krijgen aan die heerlijkheid. We gedenken hen omdat we onze overledenen niet willen vergeten. In veel parochies wordt vandaag in de heilige mis of in een allezielenlof worden de overledenen van het afgelopen jaar bijzonder herdacht. En in de Eucharistie bidden wij heel bijzonder voor hen die gestorven zijn. En dat is niet zomaar een stukje traditie of nostalgie. Dat heeft een diepe zin. In de heilige mis gedenken we Jezus dood. Ook bij de dood van Jezus hebben mensen stilgestaan. Een rijke man gaf hem zijn graf. De vrouwen gingen na de Sabbat in alle vroegte naar het graf om het lichaam van Jezus te zalven. Net zoals wij stilstaan bij onze dierbaren, deed men het toen bij Jezus. Onze doden gedenken is een diep menselijk gebeuren. Maar niet alleen menselijk. Het is God zelf die zich in Jezus heeft geopenbaard als iemand die aan het leed van mensen niet voorbij gaat. Jezus wordt de Emmanuel genoemd, God met ons. Jezus weende bij de dood van zijn vriend Lazarus. God vergeet ons niet. Dat is menselijk, maar zo is ook onze God. We gedenken, eren onze overledenen. Velen bezoeken in deze dagen het kerkhof. We staan stil bij het graf van iemand met wie wij ons bijzonder verbonden wisten. We maken het graf schoon, versieren het met bloemen. We staan er een ogenblik stil. En als we daar dan zo staan, dan kan soms het leven, dat leven weer opleeft. We herinneren ons misschien hoe hij of zij lachte. En vaak is het dan zo moeilijk te begrijpen waarom dat nu niet meer is. Want die je dierbaar zijn, die kun je niet vergeten. Zoals de vrouwen uit het evangelie direct na de Sabbat teruggingen naar het graf. En bij dat gedenken past de Eucharistie, waar we immers Jezus dood gedenken. Maar Eucharistie betekent niet alleen gedachtenis aan Jezus dood, maar ook aan zijn verrijzenis. En daarmee duidt de gedachtenis van alle zielen aan dat we hier niet alleen maar zijn om onze doden te gedenken. We staan namelijk ook stil bij onze overledenen vanuit de christelijke hoop op de verrijzenis. We vieren in elke heilige mis dat Jezus niet in de dood is gebleven, maar uit de doden is opgestaan. Sterker nog, dat hij door zijn dood de dood heeft overwonnen.
Wat zoekt ge de levende bij de doden, kregen de vrouwen te horen toen ze bij het graf kwamen. Dat zegt ons de heilige mis. Gedachtenisviering van Jezus lijden en dood, maar ook van zijn verrijzenis. En vanuit die christelijke hoop vieren wij vandaag op alle zielen de heilige mis. Zoals de heilige mis elke week opnieuw kracht wil schenken voor het dagelijkse leven, om daar waar het een beetje droogtijd dreigt te lopen, nieuw levensperspectief te bieden. En uiteindelijk zijn we geroepen om thuis te komen bij hem. Zoals Jezus het zojuist zei in het evangelie. Ik ga heen om een plaats voor u te bereiden, om u op te nemen bij mij. We zijn voor het leven geschapen. En dat als een weg die ons daardoor voorbereidt voor het leven. Zo mag ons gedenken hier op de gedachtenis van alle zielen onze hoop sterken dat onze dierbare overledenen over de grenzen van de dood heen nu voor altijd in die liefde mogen leven. In de liefde leven. Dat heeft de profeet Jesaja gezien toen hij sprak over het feestmaal met uitgelezen wijnen. Het is het geheim van de goddelijke liefde dat in de Eucharistie op een bijzondere wijze wordt tegenwoordig gesteld. Niet voor niets dat iemand die stervende is, het viaticum kan ontvangen. Dat wil zeggen, de laatste communie voor zijn sterven. Natuurlijk heb je ook de ziekenzalving, maar het is meestal niet zo dat bij de ziekenzalving iemand direct daarna al is overleden. Iemand kan er nog wel langer leven. Het is zelfs een sacrament om ook weer kracht te geven om eventueel te mogen herstellen. Maar een zieke mag heel regelmatig de communie ontvangen, ook in zijn laatste dagen. Ofschoon we de weg moeten gaan van alle aardse dingen en ook uiteindelijk door de dood heen moeten gaan, mag dan de communie op dat moment een teken zijn en een krachtbron van ons geloof dat de dood een doorgang is naar het nieuwe leven. Voor hen namelijk die als christenen door het leven willen gaan. Dat wil zeggen, met vallen en opstaan de liefde in die geest hebben willen leven. Daarom dat wij voor onze overledenen bidden. Onze verbondenheid met God is er niet alleen voor dit leven, maar die verbondenheid blijft tot over de grenzen van de dood heen. Wie probeert zoals Jezus te leven, zal weliswaar zoals Jezus moeten sterven, maar ook met hem mogen verrijzen. En waar wij tekortschieten, mag het kostbaar bloed van zijn dood tot verlossing van ons allen ons reinigen en zuiveren. Daar bidden wij dan ook voor. Dat God onze overledenen wil reinigen van zonden, zodat ze hem, die ze hier versluierd mochten aanschouwen in de Eucharistie, nu mogen zien van aangezicht tot aangezicht.